Basisproducten zonder plastic verpakkingen. Dat is wat Tally Bosma verkeert in haar winkel Potje Met in Serhuisterveen. Ze runt de winkel met haar zuske Aukje en mem Ria. En dat docht ze met een persoonlijke motivatie. Ik ben vitaliteitscoach. Dat doe ik al jaren. En ja, dan ben ik bewust met voeding bezig. En eigenlijk, wat mijn motto daar altijd is van, zorg goed voor jezelf. En nou ja, dan is het goed van een oorzorgje. Mijn Potje Met komt er eigenlijk nog een stapje bij. Dat is zorg goed voor jezelf, maar ook voor de aarde. We leven in een tijd dat we wel bewuster worden van ons afvalprobleem. En dat het net goed gaat met de aarde, zodat we bezig zijn met z'n allen. Dan hopen we met Potje Met een licht stukje om bij te kunnen dragen. De producten binnen zo vol als mogelijk biologisch. Denk aan kruiden en specerijen, nutten, zaden, pitten, ontbijt, granen, ontbijtmixen. Die maak je ook zelf. Maar ook olie, azijn, rijst en pasta, pulvruchten, thee, losse thee en ook lekkers. Nou ja, neem maar op. Eigenlijk al je mooie basisproducten. En daarnaast hebben we ook een assortiment aan ecologische schoonmaakproducten. We hebben of verpakkingsvrij ook de norm is, maar bijvoorbeeld oplosbare pots, of dat je in flessen hervullen kist. En natuurlijke verzorgingsproducten. Want dat is ook een stukje bewustwording. Niet alleen nog wat stoppest in je lief, maar ook wat smast op je lief. Bij Potje Met werkt het wel krek wat anders dan bij de supermarkten. We proberen het vooral ook heel makkelijk te maken en trom mij statiegeldpotten en flessen te werken. Dus ja, worst iets keerpje, dan doe dat de eerste keer betalen ze een beetje statiegeld. Die potten die kun je dus bewaren en die leveren ze de volgende keer weer in. En dan wordt het statiegeld weer verrekkenen. Dus per product betalen ze eenmalig een beetje statiegeld.